Krimpgebied. Het woord klinkt net positief. Moet je dan blied wezen maar die status? Nou, aan de ene kant natuurlijk niet, omdat het een beetje een negatieve lading heeft. Maar de status bevestigt eigenlijk alleen wat iedereen hier al weet. Namelijk dat het hier best economisch lastig is om de goede dingen te doen. Met die krimp is dat nog extra lastig. En wij zien er juist ook heel veel mogelijkheden in om juist verbeteringen aan te brengen met de middelen die daarvoor beschikbaar komen. Dat yield, dat komt vrij. De volgende stap die we moeten gaan doen met z'n allen is een aantal hele goede plannen maken voor de hele regio. En met die plannen in de hand in Den Haag zien dat we de fondsen erbij krijgen. De regio Better Verkeerpie, dat is al vaker bezocht. En toch moet je er maar trok in. Het is een prachtige stad waar een heel soort mensen komen. We slagen er heel goed in om de mensen van steeds verder te krijgen naar de stad. En het is correct als Coca-Cola, de mast die merk blijven verkeerpen. Dus we griepen in deze zin weer alles om die stad op de kaart te blijven zetten. Maar in een steeds groter gebied, denk ik. Dat zijn de kansen van deze tijd. Je dit genoeg om de krimp te keren. Dat weet ik net. Ik denk dat met de centrale as dat wij als interessante wengebied weer beter worden. Dat is in Zuid-Friesland Wurkest of Drachten of Ljouwert en dat is die dik die sneller bij die werk brengt. Het is natuurlijk een prachtige stad, ik kom te ween. Dat het voortkeerd wordt, weet ik net. Maar mensen reizen hier makkelijker. En we moeten zien dat ze nog meer als dat ze nodig hebben vanuit de provincie en de andere provincies naar Dokkum komen. Een plan voor Dokkum is er al. Ik denk dat de markt heel interessant is. Dat is een gebied waar volle meer leidt, heel stuk stadshistorie. Daar moet wat moois gebeuren. En ik denk dat het een heel mooie middelwijze is om daar wat mee te doen.